Het eiland is vreselijk geschrokken van wat er nu in het nieuws is. Het is net als we 100 jaar terug gegooid worden in de geschiedenis. In het Sjuster met de watertaxi van en naar het Ameland kan in kwarten net meer. Het bedrijf dat het vervier verzwargen, Veldman Marine Services, krijgt geen vergunning om bij het Sjuster hut te varen. En dus binnen er, boeten de veertjensten van Wagenborg om, van 1 januari al geen orenmogelijkheden meer om van of naar het eiland te komen. Op het Ameland is de onrust groot. Vroeger zaten we alleen gesloten met een strenge winter. Dat we niet van het eiland afkomen met ijsgang. En het is nu net dat we door de regelgeving niet van het eiland af kunnen als we dat graag willen. Als je met elkaar praat, dat iedereen is verbaasd hoe wij als eiland eigenlijk kunnen afgesloten worden van Nederland. En dan 's avonds in het donker. De eigenaar van het bedrijf woe net op camera reageren en zei het hielendal leeg te wijzen. In de Aroene Tolwe hier waard het hutvaren bij Tjuster gedoogd. Maar dat wordt nooit te riskant. De gemeente Ameland had ook nooit over de nachtelijke bereikbaarheid. We willen graag dat onze inwoners zo normaal mogelijk op het eiland kunnen wonen. En ook dus de vaste wal kunnen bereiken, ook 's nachts, als dat nodig is. En daarvoor is dit belangrijk. We gaan er niet direct over en tegelijkertijd zijn we natuurlijk wel bezig om na te denken... hoe kunnen we politiek hier nog invloed op uitoefenen? Kamerleden zijn geïnformeerd. Er zijn ook al Kamerleden die actie ondernomen hebben... om via die wegen misschien toch een breekijzer te krijgen. Maar uiteindelijk is het de provincie en het Rijk die dit... moeten oplossen. Rijkswaterstaat liet weten dat zij de bereikbaarheid van de Watereilanden te gewichtig vinden. Er jouwen zij on dat nachtelijk vervier mogelijk bloot, zolang het de wet volgen wordt. Dat houdt in dat watertaxis maximaal 20 km in de uur varen maaien. Maar de juiste bemanning en inrichting is rapportastien. Deputaire Affine Fokkens liet weten dat zij iepenstiert voor oerlis oer dit verhaal en dat de provincie pas na de ontheffingsschenking had Rijkswaterstaat green licht doen had. De eilanders, die hebben nog één hoop. Zij moeten metbewegen en hier een ontheffing voor geven voor deze speciale noodsituaties die er nodig zijn. En dat die ontheffingen net komt? Dan laten ze ons in de steek.